Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant. Ja, beste kijkers, het is weer zoiets. Aanpoten bij Limburgplant. Ik ben hier op zoek naar een boom. Ik weet niet of ze het heel jaar kunnen zo planten. Ik weet het niet. Ik heb geen groene vingers zoals je weet, maar ik weet immers dat het heel goed weet. Dat is Diana van Limburgplant. Daar gaan we eens even op zoek naar. Goedemiddag Diana. Hallo Ton. Ik vroeg me af, ik was net bij de boom en kijken. Kan ik die nu ook planten nog, of wie zit dat ook alweer? Buien moeten volle grond dan kennen we maar tot en met half april ongeveer hoe te volle grondje halen. En hoe te volle grondje bedoelen we met ook echt met blote wortel of met kluit uitsteken. Dus dan is er nog geen mogelijkheid dat ik dat boom kan zetten? Die bui met zijn net biestings niet. Maar we hebben uiteraard ook alles in potten staan, zoals ze zus. Oh, die ken ik wel. En alles wat in potten staat, kent zich eigenlijk het jaar rond, kent zich poten. Het enige verschil is, vanaf november is buim een rust in, dus als ze de bladeren gaan verlezen, tot en met half april ongeveer, dan kunnen we weer zo te volle grondje halen. Als die buim dan een rust in en dan verstoort ze zich niet in hun groeien en dan maakt ze zich niet kapot. En vanaf half april, als de sapstroom flink bezig is, ja, dan kunnen we ze niet meer te volle grondje halen. En dan starten we weer dus met buim in potten. En uiteraard hebben we ook een heel veel soorten, verschillende diktomaten. Het voordeel hiervan is, die zijn goed doorworteld. Zoals je ziet, die werden in een pot gezet en die boom gewoon wortelen. Op het moment dat die goed doorworteld zijn, zoals je hier ziet, die stickers die zijn vers gepot. Ja. Dat duurt nog ongeveer een maand voordat we die uit gaan leveren. En dan kunnen die gewoon feilloos omgezet worden en dan groeien die bij de klanten in de tuin groeien die gewoon verder. Die staan dus niet stil. Gaat dat met alle soorten? Kan ik gewoon uitzoeken wat ik wil? Eigenlijk kan ze uitzoeken wat ze wil. Voor binnen iedere tuin, voor alles wat mensen zoeken, is inderdaad een boom beschikbaar. Zoals je ziet, we hebben een hele hoop zuilboom. Zuilvormen in potten staan. Treurvormen in potten staan. Uiteraard hebben we ook stammetjes. Het zijn kleine boomjes, alles op stam. En dat begint zo ongeveer vanaf 80 cm en er zijn ook wel diverse soorten in. Zuilvorm, treurvorm, bolvorm. Groen blijven, blaadverlezend. Met prachtige herfstkleuren. Nu volop in de bloei nog, zoals je ziet. Glansmispel bloeit ontzettend rijk dit jaar. Maar vaak ook, als die uitgebloeid zijn, moeten ze teruggeknipt worden. En binnen de kortste keer hebben ze weer een mooie, volle, groen blijvende boom. Oké. Ja. Hey, je hebt zo ook buim met een afdaag, of niet? Hoe moet je dat zien? Ja, dit zijn bijvoorbeeld dakbomen. Werden meestal als parasol gebruikt of uiteraard ook als aankleiding. Ik laat die straks in de tuin bij ons even zien, hebben we het volwassen platanen al staan. Dus je ook wat de stam gaat doen. En dat is gewoon ideaal als een dakvorm. Dan krijg je groot blad, groeit ook ontzettend fors. Dus daar kan ze fijn een terrasje onder maken. Ja, en een parasol die altijd groen blijft. Wat wil ze nog meer? En ben je zelf in de golf, ben je ook bezig, Diana? Ja, we zijn nu op dit moment zelf een stukje nu tuin aan het liggen, uiteraard. En gelukkig gaat alles in potten, dus we kennen potten nu. Dat doet je dus zelf ook vanuit de pot? We doen het vaak zelf ook vanuit de pot planten. Dat we vaak niet de tijd hebben gedurende de drukte van het seizoen. Kunnen we weer zo'n potten ook potten. Zoals je ziet, dit is een leiboom in pot. En ook leiboom die werden op maat gemaakt. En kunnen dus ook eigenlijk het hele jaar rond geplant worden. Dus eigenlijk te veel eigenlijk om op te nemen. Maar zullen we eens even bij dingen eraf gaan kijken? We gaan eens bij mij naar af kijken. Ja. Ja, Diana, dus zal ze ook wel altijd in de tuin bezig zijn, hè? Ja, ik heb daar hele goede hulp bij, inderdaad. Zoals je ziet, staan ook weer potten verder. En voor ons is niet alle drukke periode eigenlijk voorbij. Maar nu alles in potten geplant kan worden, zoals je ziet, kent het doorgegaan. Wat zijn dat voor planten dit? Dit zijn hortensia's. Dit zijn hortensia limelights. Ze krijgen ook prachtige grote witte bloemen, bloeien nog de hele zomer. En zoals je ziet, erachter hebben we net nog pas een rode beukenhaag gepot, ook in pot. Het voordeel hiervan is, het is aan, het is doorgeworteld. Dus het staat eigenlijk niet stil in groei. Nee, dus toen pak je het eigenlijk met de wortelen en alles goed, dan zitten ze er en dan kun je pak ze het putje met wortelen en al. Pot ze het uiteraard met gooie potgrondje en dan is het een kwestie van goed water geven. Niet te veel, niet te min. En die beukenhaag die groeit gewoon verder.
En die groeit automatisch dicht nu Ja, daar? die groeit dadelijk dicht. Hetzelfde nu die leibuim. We hebben nog amberbuim hebben we gezet. Dat zijn nog jonge buim. Komen ook uit pot, maar die hebben we nu geplant. We hebben zelf een lijststellage gemaakt aan. En die gaan nu ook groeien. Dus over een jaar of 2 jaar hebben we het hier mooi dicht gegroeid. Okay. Oh Diana, wat heb je hier allemaal staan? Ja Ton, dit zijn dus dakplatanen. Dat is dus. En dat zijn al flinke dikke buim. Het duurt ook een aantal jaar voordat die zo dik zijn. En ja, nu weer nogmaals, nu pas tijd hebben verhoogd en in onze eigen tuin te doen, komen deze buimen binnenkort hier dus in de grond te staan. Die blijven niet in de pot? Die blijven niet in de pot. Dat wordt dan dadelijk met een kraan waar we erin gaat graven en dan werden die buimen dan in de grond gezet. Ja. Oh, dan is dat hier een fijn prieeltje. Ja. Ja, Diana, best wel bezig met kunst in het groen, of wie hoort dat ook weer? Ja, inderdaad Ton. We hebben 16 juni aanstaan, dat is een zondag, dat is Vaderdag. Dan hou je weer een expositie en die heeft inderdaad kunst in het groen. En dan zijn er een 15-tal exposanten, met name deze is Sefter Hurne en die werkt met marmer. En die exposeren dan hun kunstwerken hier bij ons in de tuin en ook in het tuincentrum zelf. Schilders, keramiek, brons, metaal en nog meerdere leuke activiteiten ook voor de kinderen. En denk eraan, Vaderdag moet ook een drankje zijn. Daar drinken we rozijnen op samen. Toen verwacht ze het eigenlijk helemaal niet, maar als ze Diana hebt gezien, dan weet ze het al. Alleen maar schoon vrouw die bij Limburg plant en hier in de tuin staan zo groeit. Dus het kind het beter, ik zal zeggen, tot de volgende keer bij Aanpoorten bij Limburg plant. Aanpoorten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.